Hoi en leuk dat je kijkt bij weer een nieuwe video van de Kersenbouwers. Vandaag gaan wij laten zien hoe je trappetjes maakt. Vandaag laat ik je zien hoe je dit trappetje maakt. Dit trappetje gebruiken wij in meerdere video's en we kregen de vraag van heel veel mensen van hoe maken jullie nou zo'n trap? Nou, over het algemeen doen wij dat heel veel met de Proxxon, alleen niet iedereen heeft een Proxxon. Dus laten we zien hoe je het doet met een mesje of hoe je het doet met een hotwire. En dit is dus eigenlijk de basis. Maar als je daar een beetje meer tijd in stopt, dan kan je dus een basis maken voor je huisjes. Hier kunnen dus 2 huisjes op met een trappetje erin en wat steentjes. En als je die dan ook nog eens een beetje verft, dan krijg je dus ongeveer zoiets met het trappetje die we vandaag gaan behandelen in de video. Laten we maar snel gaan beginnen. Oké, we gaan beginnen met de eerste trap. Dat is deze. En deze heb ik gemaakt met de hulp van de hotwire tool. Gebruik dan de tool met het snijdraadje. Verder heb je piepschuim nodig, een stift en een liniaal. En ik vind het altijd mooi om een poppetje erbij te houden, zodat ik een beetje weet wat de schaalverhoudingen zijn. Dit blokje bestaat uit 2 cm brede tredes. En daar kan het poppetje dan precies op. Je hebt ook poppetjes met een grotere onderkant. Dan maak je of een grotere trede of je zet ze gewoon niet op de trap. Dat is net wat je zelf wil. Maar ik vind het altijd mooi als het een beetje in verhouding is. En ik laat je nu dan zien hoe we dat hebben gedaan. Je begint met het blokje piepschuim. En daar teken je je trap in, waar jij je trap wil hebben. Ik doe het nou even op een klein blokje, maar jij hebt thuis waarschijnlijk een veel groter blok. Je kan ook een stukje alvast eraf halen en dan later weer erin stoppen. De trap heeft 6 tredes, zoals je kan zien. En hij sluit dan net niet aan, maar de laatste trede is zeg maar het blokje piepschuim. Je kan ook ervoor kiezen om hem te laten verzinken in het piepschuim, of je kan hem ervoor zetten, zoals je hier bijvoorbeeld kan zien. De opties zijn wat je zelf allemaal wil, maar ik zal gewoon de basisprincipes laten zien. We tekenen eerst de trap af. Deze heb ik al eerder gemaakt, dus ik maak hem wel even na. Die was 10 centimeter ver. En hij is ook volgens mij 10 centimeter breed. Dus dan teken je even ook snel 10 centimeter af uit. En dan heb je dus een blokje. Die we dadelijk uitsnijden van 10 bij 10. Ongeveer. En dan kan je mooi met de hotwire tool dus het blokje uitsnijden. Soms heb je het probleem dat de trap verder weg ligt dan de hotwire tool bij kan, zoals je hier kan zien. Dan moet je het gewoon eruit snijden met een Proxxon. Als je die niet hebt, dan kan je gewoon gebruik maken van een scherp mes. Zorg er wel voor dat je net je mesje hebt vervangen, want de piepschuim maakt je mes soms best bot. En dan zie je dat je niet meer van die scherpe lijnen snijdt, maar dat je het vaak allemaal verbrokkelt. Dus ik ga deze even uitsnijden en dan kom ik zo bij terug. Oké, het blokje heb ik net uitgesneden. En nu hou je dit dus over. Hier komt dadelijk de trap in en dit wordt de trap. Hou deze dus gewoon bij je en hou deze op dezelfde manier zoals je hem eruit hebt gehaald, zodat hij dadelijk mooi aansluit in jouw blokje piepschuim. Dan gaan we hier dus de trap in tekenen. Dit doen we dus met de liniaal en met de stift. En ik vind het dus mooi om 2 centimeter tredes te hebben die 1 centimeter omhoog gaan. Dus het is 2 centimeter, eentje omhoog, 2 centimeter, eentje omhoog. En nogmaals, wat je zelf wil, dat is natuurlijk aan jouw wensen. Dus ik teken hier dan een paar lijnen in van 1 centimeter hoog.
En dan krijg je dus dit. En hier gaan we dus de trap intekenen. Eerst de trede, die is 2 centimeter. En de volgende is dus 4. Dan krijg je dus dit. En uiteindelijk wordt dit dus de trap. Oké, dit is dus de trap geworden. En dit blokje gaat dadelijk dus precies terug in het piepschuim. Als je dus de trap zoals deze is verkeerd getekend, omdat het blokje er zo in terug gaat, dan klopt de trap niet. Dus mocht je hebben dat het verkeerd getekend is, doe dan even het blokje terug. Kijk even hoe die trap moet en teken hem dan gewoon opnieuw, niks aan de hand. En deze gaan we dus uitsnijden met de Proxxon. Of met de hot wire tool. Die zetten we even aan. En dan volgen dus eigenlijk gewoon de lijntjes die je net hebt getekend. En het zwarte gedeelte wordt dus onze trap, want hij gaat er weer zo terug in. En dit is dan wel even een secuur klusje. Je doet even iets sneller dan normaal. Maar de deur staat open, staat even een raampje open of iets. Dus dit is uiteindelijk de trap geworden. En dat blokje wat je overhoudt, die kan je dus mooi hier tegenaan zetten. En dan heb je weer een trap. Oké, nu gaan we dus een trappetje maken met een mes. Het mesje is net vervangen, dus hij is goed scherp. Het principe blijft hetzelfde. Je tekent het eerst af. En vervolgens maak je dus in het blokje een trappetje. En die gaan we dus uitsnijden met een mes. Let hier vooral op voor je vingers uiteraard. Ik heb hier dus een lijntje, de bovenste. En daar snijd ik hem dus in. En daarna pak ik gelijk even de volgende. En dan zal ik even laten zien wat ik nou heb gedaan. Ik heb dus hier 2 snedes gemaakt. En ik ga helemaal af tot ik helemaal beneden ben, maar ik snij hem dus nog niet door, dat komt dadelijk. Oké, dus ik ben nu van boven naar beneden gaan snijden. En nu gaan we dus de andere kant op snijden. En dan krijg je dus tot het blokje eruit komt. En dan heb je dus al het begin van je trap. En zo gaan we dus helemaal af. En wat je kan doen is dat je aan 2 kanten de trap maakt, zodat je precies weet waar je eindigt met je mes. Soms heb je dus tot hij niet loskomt, dan moet je even van boven weer naar beneden snijden. En daar is hij. Vervolgens kan je hem weer terug plaatsen en heb je hier ook een trappetje gemaakt.